maar Bessie de kip wou iemand zijn. En anders dan de ander. Nou, dat ging er best aan. Er was er eens een zwarte kip, Zwart Bessie was haar naam. Die zat al door te jammeren en te meieren voor het raam. Ze wou zo graag gespikkeld zijn, ze dacht het al zo dikkels. Waarom ben ik zo erg zwart? Waarom heb ik geen spikkels? Ach, dacht Zwart Bessie verder, ach, ik heb ze wel misschien. Maar ja, ze zijn zwaar, de spikkeltjes, je kan ze dus niet zien. Het was een goed idee en voortaan zei Zwart Bessie dus. Ik ben een zwarte kip, hoera, met zwarte spikkeltjes. Ze zei het overal, ook aan de 14 andere kippen. Ik ben een mooie zwarte kip, met mooie zwarte stippen. Maar alle kippen lachten en de haan die zei geprikkeld. Je bent gewoon een zwarte kip en niet het minst spikkeld. Wat zielig voor Zwart Bessie, oh wat zielig voor Zwart Bessie. Ze ging heel treurig zitten en toen kreeg ze een depressie. Ze at niet meer, ze dronk niet meer, ze legde nooit meer eieren. Ze wou alleen maar suffen en ze wou alleen maar meieren. Ze had al in geen 21 dagen meer gekakeld en ze deed nergens meer aan mee. Ze was uitgeschakeld. En toen ze riepen, kom toch eten, opende ze haar snavel en stamelde, ik wil niet meer, ik kom niet meer aan tafel. En op een mooie morgen lag ze naast het kippenhok. Ze had haar ogen dicht, ze zei geen taak meer en geen bak. Toen huilden alle kippetjes en schreiend zei de haan, nu is Zwart Bessie dood, nu is Zwart Bessie heen gegaan. Ze gingen haar begraven met een hele lange stoet. De haan had hele mooie zwarte veren op zijn hoed. Ze gingen haar begraven en de haan die hield een reden. Zwart Bessie, onze lieve kip, is heden overleden. We staan aan het graf van onze dierbare Zwart Bessie. En naar men mee vertelt, is zij gestorven aan depressie. Wat of dat is, dat weet ik niet. Het enige dat ik weet, is dat je dan niet lachen wil en dat je dan niet eet. We hopen dat we zelf niet kregen. Dat is het voornaamste. Ze was de allerliefste kip. En zeker de bekwaamste. Voorts wil ik dit nog zeggen. Ook al klinkt het ingewikkeld. Ze was een zwarte kip. En ze was prachtig zwart gespikkeld. En toen hij dat gezegd had, zweeg hij even en schrok. Zwart Bessie deed haar ogen open en riep vrolijk, ah! Ze sprong springlevend overeind en ze riep, zo is het dus. Ik ben een zwarte kip en ik heb zwarte spikkeltjes. Je hebt het toegegeven, dus nu is het wel in orde. Dus echt niet meer begraven hoef te worden. De kippen hebben het allemaal een beetje sneu gevonden. Nu hadden ze voor niets gehuild, dat is altijd zonde. Maar goed, ze gingen weer naar huis en alles kwam terecht. Zwart Bessie heeft dezelfde dag 2 eieren gelegd. Ze heeft een hele grote kom met graantjes opgesmikkeld. Ze was een zwarte kip en ze was prachtig zwart gespikkeld. Ze meierde niet meer en ze had ook nooit.
dat was het. En nu is het uit. Het verhaaltje van zo.